Ja, Maxime Gunst, je debuteert in de derby. Ja, hoe vond je het gaan? Ik denk dat we goed starten, controle over het spel hadden. Na wat het ook was, vuurwerkincident of noem maar op. Ze hebben iets te veel in het spel van NVV meegegaan, duels. Je weet dat ze gevaarlijk zijn op de tegenaanval en daarin stonden we niet goed. Maar die korte pauze, dat heeft jullie geen goed gedaan op zich, hè? Want jullie kwamen een beetje anders het veld op, zeg maar. Inderdaad, goed, ik ga het niet op de supporters steken. Ik bedoel, het is natuurlijk niet fijn dat het gebeurt, maar het ligt natuurlijk aan onszelf. En daarin zijn we zelf verantwoordelijk voor de dingen die we doen. En dat was na dat incident niet goed. En dan proberen jullie het, maar jullie moeten ook MVV wel een beetje het initiatief laten, hè? Ja, tuurlijk. Maar op zich, ik denk dat we met name in de eerste helft het meeste bal hadden. Maar je weet, als wij de bal verliezen, dat zij met een aantal spelers voorin veel snelheid hebben, dat ze daarin gevaarlijk zijn. Dat hebben ze ook een aantal keer gedaan. En dat was het grootste gevaar van NVV, denk ik. Ja, het is jouw debuut en dan ook nog tegen je oude club, waar je net weg bent. Had jij, afgezien van het vuurwerk op de tribunes, nog ander vuurwerk richting jou verwacht eigenlijk? Want ik vond dat eigenlijk wel meevallen. Of dat was eigenlijk helemaal niks, hè? Je werd niet uitgefloten of wat dan ook. Nee, maar goed, ik ben op een andere manier vertrokken denk ik dan wat bijvoorbeeld Kroeks is, hoe dat hij is vertrokken. En de meeste supporters snapten die stap wel door het feit hoe ik daar ben vertrokken. Dus eigenlijk reacties van naar hun toe waren redelijk positief. Maar die derby, betekent dat juist iets extra's voor jou? Het was op alle vlakken was het vandaag een speciale wedstrijd. Hè. Je speelt tegen je ex-club, je speelt een derby. Het is ook mijn eerste wedstrijd weer sinds eind vorig seizoen. Dus het was in alle opzichten een heel bijzondere dag. Was je een beetje tevreden over je eigen inzet? Ik was denk ik tevreden over het eerste uur en daarna, ik zeg het, dan ga je op karakter spelen, ben je ook kapot. Het was zeker niet top, maar uiteindelijk ben ik tevreden met de manier waarop we de volle 95 minuten hebben gestreden. En dan valt de 1-0 en dan valt ook nog vlak voor tijd de 2-0. Wat denk je dan? Shit? Ja, tuurlijk, ja, shit. En dan hoor je het publiek schaam je kapot. En dan denk je toch wel even, oké, kun je twee dingen doen. Kun je accepteren, kun je denken van goed, we gaan met de nederlaag naar huis. Of we gaan op intuïtie en op een bepaald, hoe zal je het zeggen, stoermoedrang om het zo maar te noemen, nog een aantal kansen proberen af te dwingen. En uiteindelijk hebben we dat ook gedaan. Dus op dat vlak complimenten naar ons toe. Ja, want het vuurwerk op het veld zat hem in de staart. Hè? Ik bedoel 2-0 en dan nog 2-2 van het veld gaan. Het voelt toch een beetje als een overwinning, denk ik. Het voelt zeker niet als een nederlaag, maar we zijn niet tevreden met het resultaat. Maar goed, dat is achteraf allemaal makkelijk zeggen. Uiteindelijk moeten we dit punt koesteren en moeten we doorwerken naar de volgende wedstrijd.